Vonkelij veerboden van rederij Doeksen ha wetterskeer. We hebben daar ook ontzettend van gebouwd, maar we moeten nu verder. En Maarten van der Weijden is net de enige die de hele Oversterrentocht zwemmen wil. Goeioen, dit is Kijk op Friesland. De twee nieuwe veerboden van Doeksen hebben bij de vaartocht van de werf in Vietnam naar Nederland daar een soort wetterskeer oproep. Het extra werk dat al opsmiet, kinderen verzwaren je dat de skippen pas zo'n 3 man letter als tocht in te zetten binnen. Er is rijnwetter in de skippenkamer en dat is toch een liftskacht nog verder verspraat. Dat bloot net zonder gevolgen. Hier ga je niet vanuit, dit kun je niet incalculeren. Je moet je voorstellen, alle meubels moeten eruit, de vloeren moeten er weer uit. Dat kost tijd en arbeid en geld. Gewoon door de stand waarop de schepen op dat transportschip stonden, is dat water over het dorp al heen gelopen. Bij een deur waar normaal in de rest van de levensduur van de schepen nooit meer water zal komen. Dus ja, heel vervelend. En we hebben de mouw opgestroopt en gaan de klus aanpakken. In een oor had geen gevolgen voor de tjenstregeling. Zwimmer Maarten van der Weijden is nieuwskrek begonnen aan zijn Oversterre zwemtocht. Maar hij is net de enige die de tocht der tochten zwemmen wil. Ook de louter triatleet Stefan van der Paal, een bekende in de draverswereld, is in training, maar dan vaart Taco meer. Tot 2017 heb ik in de triathlon gezeten, lange afstand. Dat was het moment dat ik dacht van 2018, dan wordt de Elfsteden toch wat hardlopend afgelegd als wedstrijd. Ja, dan moet ik het doen. Dat is mijn jaar dat ik hem en loop en zwem. Ik kon jou zien, dat je hoefde maar iets te zeggen of zo of denk erom. Ik wist direct wat je wilde. Ja. 3 weken voordat Maarten eigenlijk van start zou gaan, belde Henk-Jan Kok me op. Dat is degene die met de elektrische sloep voor Maarten zwemt. En die zei van ja Stefan, ik zou je eigenlijk heel graag mee willen hebben. Want deze keer bist je er echt weer bij. Ja, we zijn er weer bij, ja. Ja, eten is echt een dingetje. Ik weet niet of jullie dat hebben meegekregen, maar Maarten was vorig jaar had hij een voedseltekort, bij wijze van spreken, energietekort van een week eten. Ja, je moet wel echt meer eten. En ik weet zeker dat hij dat dit jaar ook absoluut gaat doen. Gaat er het heljen? Absoluut. Ja, geen twijfel wat mij betreft mogelijk. Johnny Jansen, wie al 4 wedstrijden interimcoach bij SC Heerenveen. Maar zal het ook tak om seizoen waarmbleven. Hij wordt definitief de nieuwe trainer. Het is zijn debuut als eindverantwoordelijke. Jansen krijgt dit seizoen de kans van Sportclub Heerenveen om als haartrainer onder de slag te gaan. En daar is hij grutskop. Als jij hier als 13-jarige jongen binnenkomt lopen en je gaat hier voetballen en uiteindelijk dan je droom als voetballer zijnde, dat houdt op en dan krijg je de kans om hier trainer te worden, dan is dat trotse gevoel zeker aanwezig. Het is zijn eerste klus als haartrainer. De 44-jarige oefenmaster uit Noordwouden had duidelijk verregen wat hij wil. Het moet wat stabieler worden en uiteindelijk hebben we in de thuiswedstrijden gewoon te weinig wedstrijden gewonnen en het publiek vermaakt. Weet je, er waren altijd gedeeltes bij dat heel goed was en gedeeltes bij wat gewoon minder was. En zeker de thuiswedstrijden moeten we echt ons publiek weer gaan vermaken. Dat we echt een verbinding gaan leggen met de groep en het publiek. Johnny Jansen krijgt Jeffrey Talan als een van zijn beide assistenten. Met Jansen en Talan is keersen van echte clubmensen. Beiden werk je optelt al meer dan 50 jaar bij Sportclub Heerenveen. Op verschillende plakken in uw provincie binnen van een moon wien- en wetterhozen sjoen. De eerste melding kwam van de Waadzee. Natuurverschijnsel komt er vaker voor. Boppelon verliest de tweede meester zijn kracht. Alleen in heel zeldzame gevallen bloot er op sterkte. Dan kinder flinke ski ontstaan. Ook in Winsum, Arem, Haas, Itens en Frensje binnen wienhozen sjoen. Ben wat daar on het waar, hier is Piet Paulusma. Joen en vannacht. Vrij helder waar. En dat betekent dat het vannacht ook wel het richting de zon op achteravond. Alle mensen die mooi zwemmen, maar Maarten van der Weijden houdt rekening met die oorkwolling. Een noordwestenwind, zwak. Morgen, zinnen, 20 rond 24 graden. In de middag een matige wind uit het eerste stond naar het eerste waai. En in de joentijd nog altijd warmte. En ontzag hier Kijk op Friesland. Surf meer nieuws op uw website of de Omroep-app. En ook de Oversterre zwemtocht van Maarten van der Weijden is dit weekend op elk moment van de dag of nacht bij Omroep Friesland te volgen. Ik wens je nog een heel noffelijke jong.